Het ministerie van Defensie heeft vanmorgen 122 militairen bevorderd tot een naast hogere rang. Dit is de tweede groep militairen die bevorderd wordt na de 128 in de maand maart, zegt bevelhebber Werner Kiwasen. De bevelhebber gaf een extra bemoediging aan de militairen die ambitie hebben om verder te groeien binnen de defensieorganisatie. Geleidelijk aan wordt ons personeel weer op tijd bevorderd. En dat stemt mij als bevelhebber heel goed. Dit is het resultaat van doorzetting en hard werken. Mijn dank gaat uit naar iedereen binnen de personeelzuil. Maar ook naar de commandanten die niet hebben nagelaten om hun personeel op tijd voor te dragen. Vorig jaar deed ik nog een beroep op vooral de officieren om meer dienstbaar leiderschap te demonstreren. Die oproep is gehoord en er is invulling aangegeven. Vorig jaar hadden we 830 personeelsleden die werden bevorderd en voor de eerste 6 maanden van dit jaar komen we met die 128, correctie, met die 122 van vandaag, op ruim 250 bevorderingen voor dit jaar alleen. Bevorderingen zijn geen gunst, meent minister Krishna Kumari Mathura. Het is een administratieve afhandeling waarop de militairen wettelijk aanspraak maken. Het is wettelijk geregeld en welverdiend, zegt de minister. We zijn er nog niet. Net zoals de bevelhebber heeft aangegeven, er is veel werk. Er is enorme achterstand die we moeten inhalen. Er is vele uitdagingen zijn er. Niet alleen extern in onze omgeving. Als we kijken naar bijvoorbeeld onze grenzen. Als we kijken naar klimaatverandering. De bevelhebber heeft een aantal al genoemd. De ontwikkelingen. De digitale dreigingen. Veiligheid, orde, rust. Beschermen van onze natuurlijke hulpbronnen. Er zijn heel veel uitdagingen in onze omgeving. Maar wij moeten ons als legerorganisatie voorbereiden. Voorbereiden om al deze dreigingen te voorkomen, als het kan. Voor dit jaar zijn er 250 militairen bevorderd tot een naast hogere rang. Training, vaardigheid en kennis is enorm belangrijk en daar wordt dus optimaal in geïnvesteerd, zei de defensieminister.